moet toch wel zo ongeveer de beste uitkijkplek van de gans Mechelen hebben, of niet? Gaan verhoog. Ja. Hij is- Oh, Ja, dat is geweldig. had je eerst een grotere hond? Vroeger, joh. Ja, klopt, ja. Hallo! Oh, vroeger een Labrador, dus. Ja, zus, hè? Dat komt er niet door. En wie had deze? Paco. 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 Ja. Kameraad. Kom terug. Kom. Nee, maar dit is toch, dat is bijna vakantie wat je hier hebt, of Morgen niet? naar binnen komen. Oei. Ja, vul ze dich, ja? Druk rutspunt, druk tegen. Ja, dat is een druk spoor. Kom erin. Dank u wel. Kom terug, Paco. Hallo. Hoi. Bas. Goede lief. Goede lief. Ja, als ik vanuit is, doe ik het goed. Oscar. Oscar. Hallo. Oscar, Goede lief en Paco. Pak je kussens Zeg maar. Paco. Paco. Normaal gesproken snuffelen ze altijd langer aan de microfoon. Oh, En dat doen namelijk alle hondjes. oh. Nou ja. Kom zitten, mannen. Is verder niet geïnteresseerd. Nee. Nee. Maar Zeg Vraag het. het maar. Volg het maar. dit is toch bijna vakantie, of niet? Ja. Al meer dan 40 jaar. Onvrij. Dus. Nou ja, ik woon eigenlijk al langer heen. Ik ben verhoest van Donau heen. Oh, wereldreis. Ik ben daar geboren. Wereldreis. Ja. Wacht, Ja. dan kun ik op. Ja. Geen ziet echt van Mechelen? Ik ben geboren en getogen heen, joh. Oké. Ja, heen neven. Dat is mijn geboortehuis. En Oscar, waar stond deze in wiegje? Geboren in Nerbik. Simpelveld, Halen, Epen, Mechelen. Ja. Halen. Halen, ja. Met AE. Ja. Oeh, dan ben je wel ver noordelijk gegaan, hè? Ja, ja. Ik heb 2 jaar op kostschool gezeten, dus in Aldegoor. Oh, dat wordt in het kasteel zelf? Ja. En de bijgebouwen. Ja, daar zijn we ook wel eens geweest met onderweg. Hebben we toen volgens mij nog een ganse rondleiding gehad. Klopt. Velen we met de neus in de... Heb je dat gezien? Ja. Oh, dus, Ja. oh, dus waar staat een Een soort... kostschool. Maar waar staat hoe moet ik dat zeggen, een trip down memory lane voor dich? Zo van, door heb ik nog een hoop herinneringen liggen. Zeker weten. Zeker weten. Fijne herinneringen? Ook. Ja? Ja, je leert er van alles. En er zijn minder leuke dingen, er zijn hele leuke dingen. Er zijn, ja, dat prikt iets voor de zielsleven. Zo Ja. simpel is dat. Ja. Daar heb je profijt van. Toch? Toch, jazeker. Daar heb je ook profijt van. Want was het een strenge Ja, best wel. bedoeling? Best wel, ja. Het waren toen nonnen en paters en weet ik wat allemaal die er zaten en die probeerden mij te laten luisteren. Dat is nooit gelukt. Nu nog altijd niet. Oh, Ja, dus ik heb er profijt van. dus een goede liefde is het dan ook niet? Nee, Nee? Oh. nee. Dat, als je bij mij moet erbij zegt, dan gaat het niet lukken. Nee, Weet je oké. van tevoren. Dat lukt Oké. het toch niet, nee. Hé, maar Oh, ja. waarom ging ze nog kostschool? Ja, dat heb ik eigenlijk nooit aan mijn ouders gevraagd. Ik was de enige thuis. Dus ik denk dat mijn vader gedacht heeft van, ja, laat hem eens even vechten voor zijn leven. Laat hem even gaan. Laat hem dan weer breed maken. Was ik een beetje het ongeleide projectiel dan in het... Ja. Ja? Ja, en dit is ook altijd zo gebleven. Ja, het is altijd zo gebleven. Dicht langzaam dat ze dit herkent? Jo, Ja? ik zag maar niks. Oké. Hé, maar wel opmerkelijk dat ze zegt van, ik heb dat eigenlijk nooit aan mijn ouders gevraagd. Waarom? Ja, ik weet ook niet of ik daar... Nee, ze waren ook niet autoritair, absoluut niet. Nee, gewoon niet. Maar de reden waarom? Nee, ik heb het nooit gevraagd. Het was een feit, punt. Oké. Dat hoort erbij. Wat waren de leukste dingen op kostschool? De vrijheid die je zelf pakt. Er moest een heleboel. Maar er waren ook gaten in de wet. Die wist je op te zoeken. En dat waren de leuke dingen. Mooi omschreven. Je pakte de
Ja. De mogelijkheden die je had om... Ja, precies. En dat blijft bij je. Er zijn zoveel beperkingen en als je daar onderuit kunt komen, dan moet je het zeker doen. Moet je niet laten. En was dat dan 's nachts met een lakens aan elkaar geknupt de ramen uit? Nee? Nee, dat niet. Maar wij pakten wel van tevoren in de boerderij pakten we een ladder. Ja? En die ging tegen de slaapzaal op. Ja? En s'avonds gingen we met een paar mensen naar beneden en dan gingen we frieten inhalen. Inhalen. Tot we betrapt werden. Ai. Dat was minder leuk. Ja? Ja. Wat voor straf stond er op stiekem frieten halen en halen? Een heleboel corvée in de keuken bij de Duitse nonnen. Dus het waren 2 nadelen. Nou ja, dus is het er ook heel expliciet bij. Daar is nonnen en daar is schijnbaar Duitse nonnen. Ja, Maar die waren worden, alleen, die waren alleen maar Duitse nonnen, ja. die worden extra streng? Ja, als ik daar zou leven onder die omstandigheden waar de nonnen toen leefden, ja, dan zou ik ook wel minder goede zijn hebben. Oké. Ja. Hebben we dan direct ook de minder leuke dingen van kostschool opgenomen? Ja, in het begin 14 dagen niet naar huis toe en naderhand alleen het weekend. Dus je zat er eigenlijk de hele week en daar moest je het beste van maken. Oké. En dat blijf je dan eigenlijk wel je hele leven bij, ja. Hey, goede lief, wie is dat ongeleid projectiel uiteindelijk dan toch hier in Mechelen terechtgekomen? Nou, voelt zich hij heel erg heen. Hij had echt... Ja. Ja. Zonde, Hij zei dan maar, ik wil hij nooit meer weg. Dus, want we gaan echt op het puntje staan om te zeggen, van weet je wat, we zijn alles gestorven. Hoor. Zo voor hij komen gewoon in het huis van de papa en de mam en dan zegt ik geloof dat jij gek bent. Nee, dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen, want Nee, verwonnen hij al vanaf dat we getrouwd zijn. Dat is eerlijk waar, dan moet ik Mechelen een compliment geven. En al die plaatsen waar ik gewoond heb, is dit het mooiste en het leukste dorp met de gezelligste mensen. Oké. Dus, Dit is echt waar. als Kan ik wil er mensen iedereen nog meer. adviseren? Ja. Het heeft natuurlijk ook te maken met die leuke Mechels, hè? Ik dacht het toch wel, hè? Waar hebben ze hem ontmoet dan? Gulpen in de geloop, in de disco. 17, 17 alle twee. Ik vroeg een dame nooit nog haar leeftijd, Mocht ze. maar welke jaartal hebben we het dan, zo ongeveer? 73 worden het toen. Hè? Ja, zoiets, ja. Ja, Ja, dat was wel disco, hè? ja dat was nog Ja, ja. Zeker. En Mocht best mijn leeftijd weten. Ik werd volgende maand 68, dus Oké. maakt me niks uit. Nee? Best zo oud, wist je ik voel? Ik voel me nog helemaal niet zo oud. Oh. 38? 60. 60? Wie ik me voel? Ja? Oh, wie ik me voel? Ja, 40 ben ik blijven Oké, staan. 40. Ben ik van een schone leeftijd, ben ik Oké. blijven staan. Oké. Werd niet meer ouder. En Oscar viel op vanwege zijn Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Nee, zo Dans gewoon moves? niet. Nee, Zo goed doet. Ja. Toen, Zak, hè? Met Ja. nadruk op zakken. Ja. Ja. zo echt goed doet. Ja. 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 Ja, goed. Ja. Nee, ik was ook niet van de disco-toestand. Ik was Nee. meer gereserveerd een beetje kijken wat, Ja. wat te koop was in de tempel. Ja. Nee, daar. Kijk toch, ja. Ja, toch? Hij begint ook direct te lachen. Ja. En wat er te koop was in de tempel. Ja. Oké. Nee, Ja, dansen donkst toen niet. Nee, dansen deed ik niet. Nee. Gewoon even kijken. Even kijken wat voor schoonheden er rondliepen. En dat, ja, goed. Ik heb ook wel eens de term brommerskieken gehuurd. En dat bedoelen ze, wat Ja. verder noordelijk bedoelen ze dan Ja. even kijken wat er te koop is in de tempel. Ja. Ja, en dat was ook zo. Brommerskieken. Ja, dat was ook zo. Gewoon even kijken. Ik heb er nooit spijt van gehad, moet ik eerlijk zeggen. Nee, maar hoe ging dat dan? Waren het waren dus niet zien danspasjes? Nee. Waren het de verleidelijke blikken? Of waren ze deden zoeken en ging zich toen... Nee. Nee, dat weet zeker ik. niet. Nee, hun waren met... We waren vroeger maar met 8 vriendinnen van heel de dorp. En we hadden alle agenen Poep Maxi. Toch brommerskieken? Ja. En daar ging we mee uit en we dansten onder ons 8 volley. We zijn ook eigenlijk alle 8 om dezelfde tijd beginnen te vrijen. Met allemaal jongen van ons anders. Ja. Ja, hoe liep dat nou? Ik weet het niet. Ik vond hem gewoon een knappe jongen. Ik ben gewoon voor hem gevallen, laat me het zo zeggen. Nou, als we het toch over de jaren 70 hebben, hè. Goede lief. Ja. Als ik hem zo zie zitten, hè, dan duurt hij mij aan immers denken. En, hè? Hebben ze nooit gezegd van, dit duurt mij, nee? Nee.
Oké. Amerikaanse politieserie. En de politieman in kwestie, daar had je altijd Met een een lolly lolly. bezig. Oh, nog Kojak. Kojak, ja. Nee. En niet alleen omdat ze wat minder hoor is, maar ook wel de gezichtslijnen. Nou, dat vind ik een compliment, dankjewel. Ja, dan mag ze gras toe. Ja. Nou, vroeger wie je jong was, wie voor pas vrijdag had ik foto's van hem. Dan vond ik hem vroeger, ik vond dat dan. Maar op de David Cassidy lieken. Kent ze hem nog? Oh god. Ja, dat was jaren 70. Dat was een afgang daar. Waar wordt hij ook alweer eens van? Ook van Amerika. Ja, nee, maar waar... Dat zong ook in de David Cassidy. Cassidy Family. Oh, de Cassidy Family. Ja, dat zit me... Ja, maar dat was nog in de tijd van de... Wat zo de lang hoor. Ja. Ah, Ja. hou van natuurlijk toen. Oké. Die jongen hou allemaal lang hoor. Heeft zich die hoe je het ook gaat? Ja. Die Ja, golvende maan. Ja, zeker. Ja? Ja, zeker.